Welcome to Ailing Weegschaal. Oh my God, Weegschaal. This is the month van December 2021 maar best wel zeggen bedankt voor je steun en een positive alignment of energy. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en ik ga het even kijken en zien wat komt op voor jullie. In de eerste week we zien some sort of a rejection. Dus in de eerste week van december, some sort of a unvraag dat jullie weegschaal mensen hebben ingestuurd wordt reject, oké? Dus weegschaal mensen, je vraagt voor, je kan ook dat je wil reconnecten met een stiermaker of steenbok person, maar deze person geeft geen antwoord op. Deze person accepteer of blokkeer sommige van jullie weegschaal mensen, oké? Dus a rejection come into some sort of a documentation of some sort of a communication that je bent op zoek met een visgrave of scorpion. Deze person reject de communicatie, oké? Dus wees voorzichtig hierover. And some sort of a data and informatie van een visgrave of scorpion. Je gaat even op te komen wie deze person is en wat is precies gebeurd met deze person. A cycle is over for a visgrave of scorpion person, omdat mensen recognize wat deze man heeft gedaan. Oké. Ja. In de tweede huis van je financial status. We gaan even kijken hoe ziet je money out. En informatie komt out dat je bent victimized. Dus mensen recognize dat je mag en een scorpion heb je victimized door heleboel geld. Dus een corporation institution ga je vertellen dat een mark en een scorpion is degene dat heb je opgelikt heleboel geld, oké? Dus informatie komt uit van de manager of a bank of a financial institution. Dat gaat je laten weten dat een maag en een scorpion is degene dat heb je oplikt een heleboel geld. Nou, voor sommige van jullie, het is een situatie waar problemen op de workfloor, oké? Maar je wordt gevictimized door en manipuleerd door een manager. En mensen komen daarachter, oké? Dus je krijgt nieuws van mensen in authority or a father figure of so. This is the energy van de tweede huis. En de tweede huis is over je financial. Is over je geld. Is over je rijkdom. En je komt achter dat een maak en een scorpion is degene dat heb je opgelikt. Oké? Als je wordt opgelikt of als je geld niet daar is. Als je geld is niet daar en is door een scorpion en een maak. Recovery, dat is zeer goed. Je wordt verlost van some sort of a it's as if mensen had je onder controle en je wordt verlost. En this kan verslaven. Als je wordt verslaafd, je wordt verlost hiervan. Iets waar je kind was gepakt door mensen en die had je kind onder some sort of a control. Je kind wordt hiervan verlost. Beoordeling komt op. En je kind wordt verlost van een negatieve groep van mensen dat had je kind gecontroleerd, oké? Dus je komt achter wie deze mensen is. Deze kind, vrienden en kennis hebben de kind onder some sort of a druk gezet. En je wordt verlost hiervan. De kind of u zelf, je innerlijke zelf wordt gecontroleerd door negative forces, negative mensen. Je wordt hiervan gelost. Als je kind was in some sort of a negative groep, vrienden en kennis, de kind wordt verlost van deze mensen. Dus dit is zeer positief. Dus dat, de energie van de dove is like, vrienden, kennis, je kind is betrokken in some sort of a negative kennis en is in bepaalde
weggelopen dat de kind was niet, weet je. En deze kind wordt verlost van deze problemen. Heleboel informatie komt uit en ik zie dat some sort of a insecurity waar je voelt je niet connect met de family, some sort of a insecurity tussen u en de family later. The end is here, is as if the family laat je binnen now. Okay, the family recognize that hey, deze person is best wel goed bezig en die laat je binnen. Is zoals de family had je aan de zijkant gezet, omdat de family had niet veel over jou geweten, maar now the family recognize that hey, deze weegschaal is te vertrouwen. Oké, dus we geven deze weegschaal some sort of arms open. Okay. In de huis van vrienden, issues en problems tussen u en je vrienden. Vrienden uit netwerk en teken jouw gewerk, weegschaal en je komt daarachter. De geheim van de netwerk en groep van vrienden, dat heb je teken gewerkt, je komt daarachter, de geheim van vrienden. Dus je komt achter dat kennis, mensen, vrienden, kennis had some sort of a geheimhouden tegen jullie weegschaal mensen of vice versa. En ik zie some sort of a new renewal, omdat de renewal bring success in your world. Dus this is best wel positief. Dus je wordt a successful new start met een vriend of een vriendin. En dat is best wel goed. In de huis van werk en career, sommige van jullie weegschaal besloot om een relatie tot een eind te brengen. Het is zoiets als je woont samen met een vriend of je bent samen wonen en je beslist uit deze samenwonen relatie uit te komen. Je brengt een eind naar een relatie. Oké, het is zoiets als je besloten deze vriendschap of deze relatie moet ik best wel behind, omdat je kan samenwonen, dat je samenwonen met een vriendin of met je partner en je recognize deze person brengt te veel negativity in mijn world. Ik wil deze vriendschap of relatie behind. Sommige van jullie vertel ik kreeg dat je wil geen meer connectie met ze vanwege dat je recognize dat deze kreeg is niet heerlijk. Oké. Dus je behind some sort of a relatie met deze kreeg en je vertelt deze kreeg ik wil een eind hier. Jongen, jullie weegschaal in je huis ligt gratitude. Je bent dankbaar. Je bent zo dankbaar dat je komt achter some sort of a geheimhouding dat was tegen jou gehouden. Dus wat mijn weegschaal, Ramli of boodschappenvrouw gaat aan jou vertellen dat er was heleboel geheim tegen jou gehouden. Dus jullie weegschaal mensen komen achter heleboel geheim. Nou, als je bent een weegschaal en je bent getrouwd met een Ramli of boodschappen, je komt achter dat deze Ramli of boodschapperson en haar kinderen had some sort of a manier om controle over andere mensen te krijgen en je komt daarachter en je bent zo dankbaar dat de informatie over een Ramli of boodschapperson is now out en mensen now recognize wie deze person is en wat is er gebeurd. Oké. Dus de geheim over deze Ramli of boodschapperson is now out en mensen now recognize wat is er gebeurd. Heleboel van jullie hebben iets mee te maken met je man. Als je man is een Ramli of boodschapperson, you have zoiets als jammer dat ik had ooit geconnect met deze man. Het is zoals als jullie weegschaal mensen recognize dat deze man aan de waarheid niet gesproken. En now you follow zoiets als you have geconnect met deze man. En deze man is niet eerlijk en oprecht. En het is als if jullie weegschaal heeft een scorpionetje verbruik of een scorpionetje opzij gezet of een scorpionetje verbruik
En je wordt betaald door een ramelijk of boodschappen man om iets tegen een scorpionnetje te doen. En nou je voelt, je schaam je daarvoor. Dat je wordt doorgeleid door een ramelijk of boodschappen man om iets te doen dat was niet door de bocht. En je wordt zo, je schaam je dood hiervan. Dat de boodschappenman had je zo gebracht om iets te doen dat was niet door de bocht. Oké. Dus dat komt op. Dan we bekijken iets op de workfloor, iets met buitenlandse mensen. Een heleboel van jullie come out and recognize that a crave en a vis mensen op de workfloor is niet goed bezig. Oké, it's zoiets als je work, je doet alle je werk, je doet alle je dingen. En nou, je bent zo verdrietig dat je had je vertrouwen in een vis en crave person geplaatst, om je recognize dat deze vis en crave person de waarheid niet vertelt en je wordt zeer verdrietig. Zoiets als je hebt echt goed tijd en werk gegeven aan deze mensen en gedaan voor deze mensen. En now you recognize dat deze mensen was niet oprecht en eerlijk over een situatie. Dus nou de waarheid komt uit over twee buitenlandse mensen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En je hebt zoveel tijd gespendeerd aan deze mensen en je recognize. Dus verdriet is hier voor jullie. Als je bent een boss of een supervisor, je wordt verdriet door je passie. Heb je mensen aangenomen dat je dingen kunnen werk doen. Ik zie soms dat er een eind komt voor jullie weegschaal mensen. En de eind is hier van wekens door de passie dat je hebt voor iets, je werk, je carrière. Ik zie dat verdriet is hier omdat je reputatie is verplaatst waar mensen creëren je reputatie kapot te maken. Dus weegschaal mensen, er is soms soort van problemen met het einde van je relatie en je vrouw gaat je beschermen voor iets wat is niet zo. Eind met een relatie met je tweeling en zoals als deze tweeling gaat dingen zeggen dat was niet zo. De impasse van jullie weegschaal mensen maak je eigen reputatie kapot. Is dat je doet dingen voor je denkt daarna over en dat maakt je reputatie kapot. Oké. En eind en een eerlijke fact, jullie fact voor een huwelijk of fact voor je kind of fact voor some sort of relatie komt hier op. Waar ligt je geld? Het ligt in de 11 huis met groep van mensen, oké? Als jij doet coaching, je doet iets, je schrijft een blog of zo, door dat, whatever communicatie met groep van mensen, wat je deed of je gaat doen, daar de gebruiken van je wijsheid, daar ligt je geld, oké? Dus heleboel geld voor mensen dat schrijft boek, schrijft blog, of je praat, of je geeft les, of dat soort van ding. Je bent een life coach en dat soort van ding. Daar ligt je financial status in dat richting, oké? Daar, door de verbruiken van je wijsheid om mensen te helpen, daar ligt geld voor jou, oké? Dat is in de huis van een groep mensen. Dat is de 11 huis. De 11 huis is groepen mensen. Dus je ziet dat daar ligt je geld. En dat is best wel goed. Omdat is zoiets als vanuit je wijsheid. Dat is waar je geld ligt. En dat is goed. In the last house, the house of the 12th house, the house of karma, grief. Jullie hebben een heleboel grief. Jullie hebben een heleboel karma dat je moet verwerken. En doordat heb je een heleboel grief. En sommige van jullie dat is in een relatie met een vispersoon. Deze persoon is incarcerated en je kan geen cares doorbrengen met deze persoon, omdat deze persoon is incasseerd. Dus hij is in de bak. Hij zit in de bak voor iets, oké? Dus grief, emotion. Je bent emotional imbalanced door een probleem en een situatie thuis. Dat komt op voor jullie weegschaal, oké? Wauw, weegschaal. Oh, het is zo goed.
Dus we have the hungry ghost, the swan queen, and the prison whaler. En dat is wat ik heb gezegd in de house van de karmas. Is dat sommige van jullie een visperson lag in de gevangenis. En daardoor ben je verdriet. Een heleboel verdriet rond jou. Vanwege deze visperson zit in de gevangenis. Okay? Of deze visperson is in another land. Deze visperson kan niet reizen. Okay? Vandaar. Ik hou van jullie. Ik moet gaan. Namaste. Tot volgende keer.